Het zuidoosten van Australië wordt al dagenlang geteisterd door felle bosbranden. De hevigste in de afgelopen 50 jaar, zo zeggen de autoriteiten. En natuurlijk wonen er in Australië heel veel oud-inwoners van Nederland en ook van Limburg. En één gezin hebben we aan de telefoon, de familie Joosten, afkomstig uit Brunsum van origine. En nu woonachtig daar in de buurt van de brandhaarden. Mevrouw Joosten, goedemiddag hier Nederlandse tijd. Ja, goedenavond van hier. Ja, mogen we u even storen of moet u hals over kop alle spullen pakken? Want hoe dicht is het vuur bij u verwijderd? Het was zo'n 20 kilometer hier vandaan, maar het gaat gelukkig steeds verder weg. Ja, dus u zit niet meer... Nou zo'n 60 kilometer. U heeft een beetje geluk met de wind wat dat betreft, begrijp ik, hè? Ja, het waait voor ons de goede kant op, maar voor een hele hoop mensen dus niet zo. Ja, want ik begrijp dat u niet zelf aan het vluchten bent, maar wel andere mensen aan het opvangen bent. Ja, we hebben vanavond 3 mensen in huis gekregen. Dus 1 stel met een hele oude buurvrouwtje. Die moesten dus echt de deur uit en ja, die hadden geen onderdak. Dus die meneer die belde en die zegt, ja, ik weet niet waar ik naartoe moet. Ik zeg, nou, kom maar hier dan. En toen zei hij, ja, maar we hebben ook nog een buurvrouwtje. Ik zeg, ja, nou, dan breng je die ook maar mee. Hij zegt, oh, maar we hebben ook nog wat, een paar honden en katten. Oh, nou ja, dan breng die ook maar mee dan. Zo, we hebben nou 3 mensen, 2 honden en 5 katten. Ja, nou het maakt de dagen misschien wat gezelliger, maar hoe beleeft u deze dagen? Wel, het is wel heel erg angstig. Want je weet dus nooit wanneer die wind gaat draaien. Maar ik voel mezelf wel heel gelukkig dat we er goed vanaf zijn gekomen, ja. Ja, het markante natuurgebied, de Blue Mountains, die worden nu ook bedreigd. Met name de markante rotsen genaamd de Three Sisters, die zouden wel eens aan het vuur ten prooi kunnen vallen. Het zijn 3 zusters. Ja. Dat is natuurlijk een toeristische trekpleister, wat natuurlijk ook heel tragisch zou zijn als die in vlammen zou opgaan. Dat zou heel tragisch zijn, want je kijkt namelijk, als je naar de 3 Sisters kijkt, dan kijk je naar een hele mooie vallei. Waar dus heel veel gewandeld wordt. Er zijn veel looppaden aangelegd, veel trappen klimmen, geweldige regenbossen. Als dat weg zou gaan, nou, dat zou een ramp zijn. Ja, tot slot, u heeft natuurlijk veel contact... Sorry, u heeft natuurlijk veel contact ook met familie... Ja. Ja. U heeft natuurlijk veel contact ook met familie hier in Nederland, denk ik. Hoe reageren uw familieleden? Ik heb 7 broers in Brunsum. En die houden daar eens contact met u? Ja, we hebben dus contact over Facebook. En ik ben dus net eigenlijk terug van Brunsum. Oké. Ja, dus ik heb in augustus een familiereunie gehad met mijn 7 broers. Dat was heel gezellig. Oh, gelukkig. Nou, dan zou ik zeggen, pas goed op uzelf en hopelijk gaat het vuur heel snel weer uit. Nou, dat hopen we ook. Het begint nou net te regenen. Zo, ik denk dat de mensen allemaal op de knieën zitten te bidden ervoor. Ja, dan laat het maar heel heftig regenen daar. Mag ik u heel veel succes wensen en uiteraard een goede gezondheid. Ja, tot ziens in Brunsum. Ja, dag.